Vreda nu. Je weet het meteen. Hier zie ik met u de graven van ruim 160 Poolse strijders die op dit ereveld hun laatste rustplaats vonden. Achter elk kruis op deze begraafplaats schuilt de unieke geschiedenis van een man die vocht voor onze vrijheid. Het is goed stil te staan bij hun geschiedenis. En niet alleen hun geschiedenis, het is onze geschiedenis. Wij dragen nu eenmaal verantwoordelijkheid voor elkaar, voor vrede en voor vrijheid. In deze tijd waar zoveel mensen wanhopig op zoek zijn naar een veilig thuis, is dat misschien wel belangrijker dan ooit. Generaal Mika, commandant van de 11e Huska Cavalerie Panzerdivisie. En brigadegeneraal Jabłonski, commandant van de 10e Cavalerie Panzerbrigade. De hoofdse naaste Lubski divisie Cavalerie Panzerdivisie. Generaal divisie Jarosława Mika. De hoofdse 10e Brigade Cavalerie Panzerdivisie. Generaal brigady Macieja Jabłońskiego. Breda, in de laatste dagen van oktober was de stemming in de baronie nog steeds somber. Maar in de verte hoorde men al knallen en al gauw deden de zonden allerlei verhalen. Misschien is het einde van de oorlog nabij, want het front komt steeds dichtbij. Ja, ik kom en met een geweer in mijn hand trek ik verder richting mijn vaderland. Maar onderweg bevrijd ik ook jou, Nederland, al biedt de vijand nog zoveel tegenstand. En je hebt al genoeg geleden onder de brute vijandelijke macht die al die jaren je leven heeft verkracht. Maar vanaf nu behoort alles tot het verleden. Want Breda, vandaag nog trek ik je stad binnen, maar al gauw raak ik buiten al mijn zinnen, want overal en in mijn eigen taal lees en hoor ik: danken u Polen, dziękujemy van Polacy. En je warme ontvangst gaf mij weer moed en kracht de pijn van mijn wonden te verdragen en voor de vrijheid verder te strijden zonder te klagen. Breda, oh wat ben ik blij dat ik hier sta en dat ik überhaupt nog besta, omdat vele van mijn soldatenvrienden zich al lang niet meer onder ons bevinden. En ze hebben ook aan de poorten van de baronie gestaan en de deuren voor de vrijheid voor ons open laten gaan. Helaas, dat was ook het einde aan hun aards bestaan, want ze hebben alles van zich gegeven om ons in vrijheid te laten leven. En nu is 71 jaar, komen we nog steeds bij elkaar en in onze gedachten proberen we ze nog te vinden, want ze liggen over heel Europa verspreid, ergens naast de wortels van de eiken en de linden.
Maar Breda, wees niet verdrietig. Geniet van de vrijheid. En leef als een vrije mens. Want dat was ook de oude strijder zijn vurigste wens. En zelfs als je de laatste oudstrijder zou horen zeggen, vaarwel, mijn Breda, ook ik moet nog gaan. En je zult hem trusten naar zijn kameraden liggen. Blijf ook daar niet te lang bij stilstaan. Maar vier van tijd tot tijd een vrolijk feest. Want zolang dit nog kan, is toen ook niet voor niets geweest. Vaarwel, Breda, Brani, Vrij Nederland. Je was voor mij mijn tweede vaderland. Dank u. Tijdens de afwachting wordt gespeeld Panzer en Eruptie bij Panzerjongens.